welcome. This is the energy vibration lezing voor de Steenbok Sun Moon Horizon. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Niet vergeten, de full moon lezing comes so out. Dus really see what is here and what is gespeld. Now, voor sommige van jullie Steenbok, it is wat in this week, maar je woord succes komt voor jullie Steenbok en je krijgt een long-term stability na een narige situatie wat is gebeurd. Alleen voor sommige van jullie, het gaat goed. Niet vergeten, deze lezingen zijn tijdloos, dus je kan altijd terugkijken op wat is gebeurd. De week begint. And this is the last energy vibration voor jullie, waar het is zo rustig van wekens. Dat is een aarde energy. Totdat je verjaardag in december. Dus in de tussentijd, daar is heel veel omkeers. Oké, sommige van jullie hebben een issue met either legalities, met een advocaat of zo. Of iemand in overheidsinstantie dat heeft iets tegen jou gedaan. Waar deze persoon, deze vrouw is een waterman, weegschool of tweeling. Deze persoon is een either je informatie of iets veranderd. En die overheid of de mensen in de gemeente of wherever, die gaat achterkomen wat is gespeeld en wat deze persoon heeft gedaan. Nou, deze persoon is een advocaat of zo. Deze persoon heeft je informatie gefalsified. En sommige van jullie gaat hier even achter komen. Nou, ik ken in verschillende manieren. Deze persoon wordt uitgevonden. Oké, omdat deze persoon creëert een stabje in je bak voor vanwege iets te doen, maar het wordt uitgevonden en geluk is op je kant. Deze persoon is een slechte persoon die heeft either je gegevens bij aangepast of zo. En gegevens weggehaald. En die hebben achtergekomen wat is gespeeld. Oké. However the issue en de situatie is. Het heeft voor sommige van jullie dat heeft te maken met een echt deceptieve situatie. Dat is geplaatst een paar jaar geleden. Of een paar maanden geleden. Of een jaar of 2 geleden. En het komt nou boven water. Sommige van jullie hebben een issue met een weegschool. Deze persoon, je intuïtie over deze persoon was echt waar. Oké, dus als jij hebt zoiets als, weet je, whatever your intuition, het kan je moeder zijn, het is een ramelie of een boodschap aan mensen. 45 jaar en ouder, je intuïtie was waar over deze persoon. Daar komt conflict tussen u en deze persoon. Het kan een zus zijn, het kan een vriendinnetje, maar het is een vrouw. En je intuïtie over deze persoon was echt precies. Het was waar wat is gebeurd en wat is gedaan. En het kan een werkgever of een werknemer, maar whoever deze persoon is, het kan een buurvrouw of zo. Whatever your intuition zegt over deze persoon, het is best wel waar. Blijf uit de persoon weg. Niet een goed persoon. De crowning van je week is dat je heeft heel veel burdens en je moet de beslissing even gaan maken. En dit is best wel goed, omdat hier heb je de eind to een negatieve issue. En een eind to echt een moeilijke tijd, omdat je had heel veel moeilijke issue en situatie gedragen. Een eind komt hierna. En dit is best wel positief van wekens. Dus ik zie dat sommige van jullie gaat de beslissing even hier kunnen maken. Want je gaat de eind en je gaat iets naar beneden zetten. En dit is best wel goed. Je gaat succesvol hier over een issue of een situatie. Dus sommige van jullie hadden een zeer moeilijkheid waar je bent doorgekomen. En nou, in deze week is de energie van de zon. En jullie krijgen ook de zon succes komen. Het is een energie voor sommige van jullie dat hebben een issue met de fish, crave of scorpionetje man. Deze man was iemand dat je hebt mee te werken met.
En deze man heeft iets deceptief gedaan en hij wordt uitgevonden. En hij wordt gepakt. Hij wordt uitgevonden en hij wordt gepakt. Dus sommige van jullie, dit kan een vriend, een boss, een ex-boss. Maar deze persoon heeft gestolen van jou. Oké, deze persoon heeft gestolen van jou. Ik kan in je huis ingebroken of in je huis gegaan zonder dat jij het weet. En dames en heren, ik ga je iets leren. Wees voorzichtig met je collega's, omdat dit is gebeurd. Oké, wees voorzichtig tegen je collega's, want deze dingen gebeurt. Oké, dus wees voorzichtig. Die kan aan je telefoon, die kan aan je telefoon vanwege doordat nooit gebruik je privé telefoon voor werk. Als het werk is werk en ze wil jij 24 uur bereikbaar, vraag ze voor een werktelefoon. Gebruik nooit je privé telefoon voor je werk, omdat zo kan de mensen contact met jou even in contact en je informatie weten, oké? Omdat die stuur je iets, je opent het en dan die heeft connectie met alles. En alle de connectie en de netwerking wat jullie hebben, stoppen daarmee, omdat zo neem iemand je privé informatie over. Stoppen daarmee, dames en heren, oké? Nou, we gaan even verder. Vanwege doordat deze diefstal, dat is op de workfloor plaatsgenomen. Oké, so here's the workfloor en daar is een diefstal op de workfloor dat wordt plaatsgenomen. Als je werkt vanuit huis, pas op met je computer en pas op met je internetconnectie en wat je krijgt binnen. Want daar is een diefstal dat is plaatsgenomen op de workfloor en je moet voorzichtig. Het is best wel om te hebben 2 internetconnectie, waar als je whatever moet bouwen, dan je hebt 2 internetconnectie. Pas hierop, omdat voor sommige van jullie een diefstal wordt plaatsgenomen op de workfloor in de week. En als je werkt vanuit huis, het heeft mee te maken met either als je krijgt bezoeken of zo. Ik ken dat je krijgt bezoeken en een diefstal is in huis geworden waar iemand is bij je thuis gekomen en die heeft diefstal verpleegd. Het is beter, dames en heren, omdat ik weet dat het is leuk dat je wil mensen even langskomen, maar echt, het is beter om iemand ergens anders bij de McDonald's of ergens anders te ontmoeten en niet bij jou thuis komen. Sommige van jullie zijn in een relatie met een ramleier of een boodschapperperson, een jonge person. Ik ken een kind of een jonge person. Deze person wordt opgepakt voor een diefstal. Oké, de blokkade betekent achter de tralies van iets narig wat ze hebben gedaan. Nou, ik ken een familieleden of ik ken dat iemand of iets tegen u en je familie gedaan en het is een ramleer of een boodschap. Dat is niet je kind dat is gebeurd bij, omdat deze situatie gaat best wel gebeurd, oké? And here it is, there is a diefstal to geld, heartbreak over geld, daar moet het geld, dat moet naar je toe komen. En de bericht is niet toegekomen. Een bericht van een vriend is niet toegekomen. Heartbreak over geld wat er moet naar je toe komen. Misschien van een onderstandboek moet ik geld aan jou sturen of zo. En heartbreak vanwege dat je hebt de geld niet ontvangen. Dan hebben wij een issue met een organisatie, een financial institutie, organisatie. Daar hebben jullie een issue with. En deze issue wordt opgelost. En daar komt vrede. Deze issue is opgelost. En daar komt vrede. Daar komt heel veel vrede. Maar ook liefde, omdat de mensen realiseren. Daar was echt tussen u en een financial institutie een issue.
whatever the issue was dat je hebt achtergevonden dat iemand heeft je geld genomen of die realiseert dat de geld was niet overgemaakt of het was op een andere rekening overgemaakt. Whatever the issue is tussen u en een financial institutie. The cloud was there, maar nu daar komt vrede. En dat issue en situatie wordt opgelost. En de mensen, is zoiets als de mensen zijn dankbaar. Is zoiets als geld was overgemaakt naar jou van een overheid, institutie of zo. En je hebt het niet gekregen omdat iemand probeert dat geld van jou, van je rekening af te nemen en zet het op een andere rekening en je belt daarover en je gaat achtervonden, want de mensen gaat echt realiseren dat iemand probeert de geld uit te schuiven en te nemen voor zichzelf. En die gaat de issue en de situatie oplossen. Dus moet je dat even gaan doen. Omdat dit is een organisatie, ik ken een overheidsinstantie waar die realiseer dat geld was van jou genomen. Dus het is een financial institute. This is bank of de gemeente of de overheidsinstantie, whatever die financial institute is, die gaat realiseren dat geld dat moet naar je toe komen was weggehaald door iemand anders. En die gaat even de issue en situatie opgelost. En de geld wordt teruggekregen. Want daar, wat je hebt achtergekomen, uitbreak over issue dat de geld of geld van een vriend of een kennis, dat moet de geld aan jou sturen. Het geld was niet op je rekening. En je komt achter dat mensen hebben geld opgenomen. En de financial institute gaat achterkomen hoe dat is. En die gaat het goed met je regelen. Dan hebben wij een issue. Sommige van jullie hadden een issue met een jonge tweelingpersoon. En this issue is now afgelopen. Dus sommige van jullie hadden een issue met een jonge tweelingperson. En this issue is now afgelopen. Dus whatever the issue is dat je had met deze tweelingperson, het is nou afgelopen. Ik ken een tweeling, ik ken een weeskal, ik ken een tweeling, een weeskal of een waterman. It is now over. Long-term stability is here en je gaat het even een positieve nieuw start even gaan zien en dat is goed. De brik dat we hebben is het zegt meerdere keer een goede woord zeggen tegen iemand in both sides neutralize the negativity. Dus meerdere keer een goede woord tegen iemand anders kan expressen als iemand is boos. Neutralize the negativity tussen u en de andere persoon. En dit is best wel goed. Dat is positive alignment van energies. Oké? Dames en heren, ik ga jullie wensen een zeer positieve week. Oké. En ik ga zeggen namaste tot de volgende keer.